Vakantieliefhebbers, welkom. Ik ben Marco, jullie parketeer en ik laat jullie de mooiste vakantieparken zien. Bijzonder is het zwembad hier zeker. Hij bestaat namelijk uit 2 gedeeltes, waarvan 1 gedeelte het dak eraf kan, zodat je in de zomer ook kunt genieten van heerlijk de zon op je gezicht. Hij zit boordevol attracties en staat garant voor vele uren aan plezier. Dus zwem heel snel mee in het zwembad van Landal, het land van Bartje. Naast het recreatiebad en de stroomversnelling vind je in het binnenbad ook de eerste glijbaan. Voor de kinderen is er natuurlijk ook een gedeelte gereserveerd hier in het zwembad. En met diverse waterelementen en een leuke glijbaan is het ontzettend leuk vertoeven hier. Zomers gaat het dak er letterlijk af en kun je heerlijk zwemmen met de zon op je gezicht. Welkom hier op de familieglijbaan. Dit schijnt echt een hele goede te zijn. Nou, dat was het zwembad hier op Landal, het land van Bartje. Wij gaan snel inpakken voor de lange reis naar Centerparks Park Alkooi. Wil je die video's zien? Vergeet het absoluut niet te abonneren. Laat een like achter en dan zien wij elkaar de volgende keer. Bedankt voor het kijken.